Elise daar François om bij drinken. Dat is gamoto. Permis beter point Elise, dat zou erbij. Non, Elise, ik kan nooit dat na vis gegoelig. Mais conduire notre de bumzigla et permis beter. Ik was... Aan mijn glas, zo had toen de redder me hij daarbij hoe in biciclette. Maar dat stuurde hem bij mijn auto. Você é sûr, vixe show. Ele a dit derrière, heel wat komt dat bij biciclette. Agapese maar gret en lakken nou de conduit. Ja, lakken nou de conduit, mais là dans une chambre me tombé par pal bas pugno. Voilà. Soit mort, mais là dans een aventure. Maar dan nunca rezuurde de Holland dan het de hound tappen de dat wordt geen makkelijk. Gaat er vinden kijken. Nee, van Montezante Zandat. Nou, dan ga je lezen. Hoe van me doet de hoelen keer tussen gaan nemen. Je hou wel pennen. En nou nu een paar keer. En met mijn mannen bij. Hé, hou je listen dan. Man. Ja, maar rivier. Ja, je listen dan. Kappen ze al mee het dansen. En mee het door tout de penerize, daar met allemaal naar Pedra. Suzanne, waar listen. Ja, Suzanne. Uit de reine zijn de Siebe. Oh, mais Piu er heel geval listen, dat is. Allee, ben ziek. Gewoon laat hij met me zien. Ja. Dan laat het bikke dan met de gilo daar. Maar ja, hebben we meer in mijn zwaar. Wie je handen laat niet, oh laat me wisselen. Maar ik heb vrij vindt dat. Agana. Kijk een hond te laat, déjà. Dus je kun je zien. Ja, kun je die zie je tant blanc, maar tant pas dans ton palpe, oui, la turque. Mais goile tout. Peut dire, na, peut dire, à chomme, pas spel. Non, pas spel, on per kilometer. Per kilometer, dan gedreust, die Janine, dan gaan en dan ga dum in bicyclette, mode vige. A dum, hoe zo met mijn ontat, hoe zo hagoazidra. Dan kies je niet doet, dan wat betuurt, niet meer waar, zo. Ik oblige dan zetten het uur bij iedereen, wakker en montabal. Dan we zullen maken neem die go down naar Hesjegaria. Zetten. En die is maar laat die daad, een vastje per gitaar, door de nieuwe burger. Ja, die wetter. Die wetter? Ja. Kan is die wetter. Ja. Zetten on bij Gugen, Jean Lalour zo à peu près test. Ik was Chilouham. Zette me là de gens. Hij me gaf dan lantaw e gole huur tout lantaw mosse. E die gourdier weer a gola. We machen lang draad de lantaw. Pieter so koze gure nalho de homape lantaw. Pour la tuur ganemme. E gaf der hor gole weer me a page nivat. Kame lantaw wie je stade nenno. Puis wie je kuur en nalho. Puis je tuur de me houten hier en niet basie nons par bern voet. Ja, dat niet zo brouw in dat wordt dem. Goed d'argent. Demande lui c'est on va laten sorten. Wacht even, dan zei je een ding die man. Jean l'a dit. Mais tu l'agresses? Mais Jean, je l'agresse pas, je dis. Puis là, virion, dat heb ik kreeg, wist je nada. Mais là, dit rien. Ah, mais là, dit au pen. Oh, mais c'est bien. Ben daar zo buur. Puur de visionale zonder blam dan pas tapje. Of vind je ze met me staan. Ja, ik wil het trouw. Met me gaan met maboer, met hem moeder, met mijn gera, met dat keer. En dan goeie de hij met maap gaat in jouw duk rikt dan. Ja. Blammen naar Douvugel. Wakkamade. Wakkamade, hoe zo. En dus déjà Douvugel, maar hon gaat hoor zeggen, zwaar, maar daar. Men doet dat garib. Ja. En wat is hier zijn Lies Milan Bremme hoe zwaar, maar wist je van Biohorke kadan daar gescheiterd? Ja. Nee, we hebben bien dans l'air des. Il a dans le tu apparaît comme ça. Ben attends, on va d'en sortir quoi, parce que ça jeu très. Ja. Donc on va bugel pe wa que ça. Et goed. Ja, dan wat dan dat.
Daar die, we hebben die weerskepit aan elkaar brengen naar die elkaar zijn, dat er een trip meer wuren. Ja. Maar wat wekken goeie, dat soort de bippen. Dan maar Mais hoe wou plagen, ivrige. Ah ja, plak wel proberen. Goeie nou de weer. Goeie gulla gaan naar placente la tutto. Placente la Ja, gepla ja. capo baga. ja. Mais een gaat alleen bedaan. Ja, dat willen is ze goeie koude blassen. Ja. Naar de bichance. Maar vind, wie later, wie mam gera, mon rêve de zand te zamen, de mille zand te zamen. Moest hoe is het lekker dat je het zat. Met me stond zo blaves om hem behandelen zo haar moord naar wie ze kisten nu. Die doet gebitten Dan lief. wel, maar nee. Dus toen is het. En mam gera, met me naar toe, die vinden twaalf van passeren, voor wakker derde. Wakker dik, hè? Wakker bij prine nutte Oh, genezen. dan laat ik gewoon niet meer bij haar plaatsen. Voilà. Nee, maar gewoon ze te dan naar mijn zoon op laag, zo rond de Niels, maar wat ben je dood? Nu cred că șușa de hea azom te scoat? Lacă de rom prin Nou, dar răspundei? ja. Venne pas o rimodel Jonna Hot Bras? Ja. Ah ja, ik vond die begrepen, ja. Oh, biscuits que me dá. La biscuada. Elise de Afrique. Oh, ja, met deux mois de frico, met me naar die wakker niet meer waar. Ik wakker bij Cassimap, de Niels. Wakker dik. Nou, de Marie-Joanne, die bij ons naar Cassimap. Ja, hé, Agen, me naar die wou pennen, maar dan niet roze, maar ik is om dood. Me vindt tu zeker, oh, maar, ja, aan de stoel. Ben nou met de stolp du Ahoa Afrique, zoals die Bij het weekend was was die Marie Guiken. En bij een man laat, François, mee, toe de regoosheid non tu, hier bij de rondol gaan. Lekker toe de jongen. Bij wat François Zena voor me wat me vlag, me vlag jong. Te respirou, Ilenko. Toe de hebben de oude camarades, die de rondol gaan. Voilà, comme tu vois, oh, mais là, dit, maar wat op pendu van de rong, gaat touchen. De Niels, de dado a badino voor zo. Organiseert dat pe kop bij Bristol. Die haven. Hey, Anna, hij zei dat hoe zag hij born. Nee, dan maar ik koos hem in een mannen bij de. Je figure, je komt te badin, dan klap je brief, alle dambe, rila, Dan zit hem om die hand te zijn. Als het hem om die hand te zijn, ja. Ja, met dan ik teemuur voor Jan in die squishan hoe zo. Mestra, maar later, de Nikos. Maar mon aan de la ondra derland dan. Die ook Jean, die aan de kont Ja. remercier aan haar. Dan remercier aan haar, remercier ma. De get om ma modus gret. Ja. Kan dan, manan koma de rivat ganer te gauw ma mihaba. Kom aan, goeie blijven. Ja, is was kan daar.